best. Ik hou gewoon heel erg van piano's. Dus ik wil ze meteen... Ik speel niet heel goed, maar wel een beetje. Dus dan wil ik het eigenlijk meteen gaan bespelen. Ja, ik vind het zonde als het ongebruikt staat. Dus als je dan de kans krijgt om een rol te spelen van iemand die natuurlijk de prachtigste pianostukken geschreven heeft, dan... Ja, dan pak je die. Tuurlijk, ja. Ja, absoluut. U heeft denk ik de klussen voor het uitkiezen. Waarom dan deze show? Is daar een specifieke reden voor? Ja, dat thema dat interesseerde me heel erg. De controverse tussen Salieri en tussen Mozart. De een godsvrezend een mens die een goed leven probeert te leiden. En de ander een losbol en een blaaskaak en een asociaal type en een egoïst. En toch op een of andere manier wordt Mozart met een groter talent in de ogen van Salieri gezegend door onze lieve Heer dan hij zelf. Het is een hele bekende film. Het was eerst een toneelstuk in 1979. Dat won al heel veel prijzen in Engeland. Toen ging het naar Broadway. Toen werd het een film die heel beroemd is en die heel veel mensen kennen. En wij doen eigenlijk het toneelstuk hoe het toen de tijd geschreven is, voor de film, maar met heel veel kwinkslagen naar het nu. Daarna dat je eigenlijk een beetje los moet breken. Ja. Hij is ongelooflijk gul. Ja. Het is echt een acteursregisseur, dus hij houdt van acteurs. Hij is zelf natuurlijk opgeleid als acteur en hij is een heel goed acteur. En dat is soms ook wel heel intimiderend, want hij doet dingen voor en is heel dwingend in hoe hij precies het wil hebben. Ik denk dat jullie er eerder moeten zijn. Tegelijkertijd baf en rat op. Ja, nog eens een keertje. Te gek, hij ziet elke pink die omhoog doet, die ziet hij en dan kan hij ook van zeggen, nee dat wil ik niet. En dat is te gek. En dit vind ik het mooiste. Gewoon een octaaf van 2 noten. Heel simpel, maar ongelooflijk mooi. Dit is ook in de voorstelling.